In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Allereerst een hele fijne week toegewenst. We hebben ook nog reclame en daarna kijken we naar een paar andere zaken. Maar we beginnen met het belangrijkste nieuws hier in de regio. En dat belangrijkste nieuws gaat over Sint Maarten, want dat bereidt zich voor op heel slecht weer. Vandaag zijn de scholen op Sint Maarten dicht en het heeft allemaal te maken met de ontwikkelingen in het weer. Boven de Atlantische Oceaan zijn er verschillende systemen die zich momenteel aan het ontwikkelen zijn. De eerste is een tropische storm die kan uitgroeien tot een cycloon. Dat kan in de loop van vandaag of morgen gebeuren. Op Sint Maarten, zoals gezegd, zijn de scholen dicht omdat men heel veel regen en wind verwacht. De gevolgen voor ons op Curaçao zijn in die zin positief dat het minder warm is dan in de afgelopen dagen. Er wordt nu uitgegaan van 31, 32 graden. Minder drukkend warm, maar daar staat tegenover veel regen en bliksem verwacht voor de komende dagen. Het orkaanseizoen is bezig, zoals u weet. En dat is nu duidelijk merkbaar bij de ontwikkelingen in het weer. We moeten het per dag in de gaten houden. En wellicht dat er op korte termijn meer tropische stormen in het Caribisch gebied komen. Een gulden per huis, dat klinkt heel mooi. En het is nog de vraag of dat daadwerkelijk gaat gebeuren. Maar het werd besproken tijdens een vergadering van de organisatie die zich bezighoudt met huurders die al vaak decennia lang een huis hebben van de overheid, dat willen overnemen. Ehende wil dat er op die manier gekeken wordt dat de bewoners het op een goedkope manier kunnen overnemen. En volgens deze organisatie zou door minister-president Pik Pissas zijn gezegd dat mensen die lange tijd in een huis van de overheid wonen en het over zouden kunnen nemen, niet meer dan 1 gulden zouden moeten betalen. Nu heeft tijdens een vergadering afgelopen weekend is er gevraagd aan Pissas om dat daadwerkelijk op papier te zetten, zodat de bewoners weten waar ze aan toe zijn. Veel kritiek op besluit SVB. Het was al tijdens de behandeling in het parlement een kritisch punt. SVB heeft besloten om vitamine en supplementen niet langer te vergoeden. Maar vandaag in Extra zegt onder meer Felix Pinedo en ook de partij Trabaupa Curaçao dat het besluit van de SVB moet worden teruggedraaid. Pinedo haalt onder meer aan dat vooral op Bandabau heel veel diabetespatiënten zijn. Die hebben supplementen nodig, vitamines zijn belangrijk. Er zou een andere keuze moeten worden gemaakt bij het bezuinigen door de SVB, zo stellen deze twee. Meer ruimte voor taxis en bussen. Gisteren was het internationale dag van het openbaar vervoer. En daar werd bij stilgestaan in de kathedraal van Pietermaai. Er was een speciale dienst waarbij chauffeurs van grote, kleine, middelgrote bussen, taxis, tour-operators en andere wagens, tourwagens en andere auto's die worden ingezet bij het openbaar vervoer aanwezig waren. Er werd stilgestaan bij het belangrijke werk dat ze doen en er werd ook gesteld dat er wel ruimte is voor meer vergunningen. Tijdens de dienst in de kathedraal kregen aan het eind ook nog 13 mensen een vergunning in handen. Dat is de jongere garde van de taxi- en busjeschauffeurs. Politie zoekt Rixelon Lac. Op 14 augustus heeft de politie in de Calle Barboulette een inval gedaan. Daarbij werd een 33-jarige man aangehouden en ook werd er een automatisch geweer in beslag genomen met veel kogels. Nu zoekt de politie ook de vermeende eigenaar, dus naast de 33-jarige man die is aangehouden, zoekt de politie nu de 35-jarige Rixelon Lac, omdat hij wordt verdacht van betrokkenheid met dit wapen. 3 gewonden in Bandabau. Een heel vervelend en ook ernstig auto-ongeluk. Afgelopen weekend in Bandabau. Er is een auto over de kop geslagen. Dat gebeurde ter hoogte van Lagoon. De auto kwam vanuit de richting van Kloof. Onbekende redenen leidden ertoe dat de man de macht over het stuur verloor. De politie weet dus niet wat er precies gebeurd is. Wel dat de auto over de kop is geslagen en dat gebeurde bij een plaats waar gebeld wordt. En dat er 3 mensen naar het ziekenhuis moesten worden gebracht.
Helaas zijn er meer auto-ongelukken in het weekend. In Brievengat in de Vondelstraat heeft een jonge chauffeur zijn auto tegen een hek aangereden. De auto liep veel schade op en het hek ook. En ook op de kruispunt van de Cabo Verdeweg en de Rooseveltweg vond er een auto-ongeluk plaats. 2 auto's knalden tegen elkaar. Er werd geen voorrang gegeven, terwijl dat wel had gemoeten. De beide auto's gingen over een betonnen rand langs de kant van de weg. 1 persoon raakte gewond en de schade aan de auto's is aanzienlijk. Dan is het nu tijd voor reclame en dan zijn we zo bij u terug. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabo, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa para coletar informação de totalidade, para criar vista correto e exacto de Corsou su hogar e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informar, para nos país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem, den qua barrio, quanto cas mister de corrente, e quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma de cifra total, ta desassi de tur informação individual. Família cooperar sa cu censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que ta cooperar. Abodambe? Panosa com nos ta. Het is de nachtmerrie van heel veel mensen die in een vliegtuig stappen en vooral voor de mensen die toch al een beetje angst hebben. Bij een vlucht van Divi van Aruba naar Curaçao is de deur tijdens de vlucht geopend. Maar ja, wat er precies gebeurd is, de zaak is naar voren gekomen omdat een passagier naar een radiostation hier ging afgelopen weekend op Curaçao en klaagde over het feit dat ze zo weinig hoorden van Divi. Daarop volgde er een officieel bericht van Divi. Die zegt dat ze nog weinig rugbaarheid aan de zaak hebben gegeven omdat de zaak onderzocht wordt. Maar inderdaad is er een deur opengegaan tijdens een vlucht. Volgens de passagier voor lange tijd. Volgens Divi is er relatief snel door passagiers ingegrepen, zodat er niet de hele tijd met een open deur hoefde te worden gevlogen. Wat precies de oorzaak is van het feit dat die deur geopend is. Divi kan zich niet aan de indruk onttrekken dat ze denken dat een passagier per ongeluk aan de deur heeft gezeten. Dus dat het geen fout is van de piloot, maar dat de passagiers zelf iets verkeerd hebben gedaan. Tegelijkertijd komt natuurlijk de vraag op dat zoiets mogelijk is natuurlijk ook niet erg prettig voor mensen die een volgende vlucht geboekt hebben. In ieder geval, de zaak wordt onderzocht. Er is niemand gewond geraakt. Er zijn mensen met de schrik vrijgekomen die nog steeds hopen op meer aandacht van Divi. Dat zal ook wel komen, zo laat de luchtvaartmaatschappij weten. Maar in ieder geval is het een opmerkelijk incident. Dan gaan we naar de Belastingdienst hier op Curaçao. Er wordt gebruik gemaakt van robots. En dat klinkt natuurlijk heel erg opvallend dat de Belastingdienst op die manier een einde wil maken aan vaak hele lange wachtrijen die ze hebben. Het gaat om robotics die in 2 weken tijd zo'n 30.000 CRIP-nummers hebben aangemaakt. Het zijn data entry robots en normaal zou de Belastingdienst daar 2 jaar over doen als er geen moderne technologie aan de pas zou zijn gekomen. Dus in plaats van 2 jaar is het in 2 weken gelukt. Het gaat om de zogenaamde RPA-technologie, Robotic Process Automation. Ik weet er zelf niet veel van, maar dit is wat er naar buiten wordt gekomen. Het is een zaak om ervoor te zorgen dat de grote wachtlijsten die er zijn bij de Belastingdienst op die manier worden ingelopen. Zo wordt er onder meer gesproken over een grote hoeveelheid bezwaarschriften, ruim 77.000, die erg hoog zijn en waar wat aan gedaan moet worden. Dus op enige manier moet er door robotics worden geprobeerd om die grote wachtlijsten tegen te gaan. Nou, het klinkt futuristisch, maar het is gewoon werkelijkheid en in die zin is denk ik ook een goede stap. Dan gaan we naar Bonaire, want het Caribisch Netwerk schrijft over het feit dat er mensen uit Nederland naar Bonaire komen en daar geld verdienen zonder dat ze daar belasting over betalen.
In het artikel van het Caribisch Netwerk wordt gesteld even vanuit Nederland of Curaçao geld verdienen op Bonaire. Verschillende Bonaireaanse ondernemers maken zich zorgen omdat een toenemend aantal toeristen en buitenlandse ondernemers dat op het eiland spullen en diensten komen verkopen. Het gaat dan bijvoorbeeld om producten als make-up, wimpers verkopen of massages aanbieden. En het zijn mensen die geen belasting betalen op Bonaire. Daarom vindt de politiek dat er actie moet worden ondernomen. Inwoners van Bonaire zouden via een voorlichtingscampagne ontmoedigd moeten worden om spullen en diensten van de ondernemende toeristen te kopen. Dus het gaat om mensen die als toerist naar Bonaire gaan en tegelijkertijd daar wat geld proberen te verdienen, onder meer door massages aan te bieden of speciale make-up te verkopen. Volgens de politici op Bonaire betaal je wat minder geld aan het buitenlandse bedrijf, maar het schaadt de economie van Bonaire. Het is belangrijk om het kopen bij lokale bedrijven te stimuleren. Al dus een artikel op Caribisch Netwerk. Nou, daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Volgt u ons op Facebook, druk dan op de volgknop. Kijkt u ons via YouTube, druk dan op de abonneerknop. En dan blijven wij, u en ons, in goed contact. En ziet u altijd als er nieuw nieuws is van Extra Journaal. Dit was Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.